Uh, chicken. Chicken. Nog. Zie je lekker baby dog. Dingen snel en top. Focus wat een groep. Bullet van je aan je kop. Wat ze mannen stop. Je vrouw is nou een top. Ik ken nou een top. In je missie. Ze leggen haar op. Iedere stille wat ze op. Baby girl ik ben je stop. Baby girl is aan mijn kop. Baby girl ze is op op. Baby girl ik ben je drop. Baby girl het is een top. Baby girl het is een top. Baby girl ik is een top. Bullet wat ik nog niet skip. Als je nog niet moving. Ik is in mijn noks. Ik maak hij box. Ik heb nog een frietie. Ik is in ze zeepie nog van nitty. Dingen nou in dokkers, nou in top. Als ik nou mijn likken stop. Even skillen wil ze op. Even skillen hoe ik kan nou likken stop. Baby girl is bijna aan mijn kop. Baby girl is wakker stop. Baby girl zijn binnen stop. Baby girl het gaat nou niet op. Gaat nou likken hier. Gaat nou likken hier. Bij die piekers hier. Dat ze nou niet kan schiet. Dat ze nou niet smoken. Oosters pieken op. Wat de fuck up.